hoe je broers en zussen eruit zien. Hebt u elkaar al even begroet? En zeg je, hey, welkom vanmiddag. En wat zie je er weer mooi uit vandaag? Doe dat, mag wel even hoor, mag van mij. Ik weet niet of het... Maar doe maar even, zeg maar even tegen elkaar, welkom. En wat zie je er mooi uit vandaag? Huh? Mooi. Zullen we weer samen verder zingen? Ja, goed zo. Iedereen weet dat hij mooi is. Dat zie je er mooi uit, broer. He? Ja, zo is het. We mogen de Heer prijzen, want Hij heeft ons geschapen. En weet je, we mogen dankbaar zijn. Hoort u ook wat ik zeg? We mogen dankbaar zijn voor wie we zijn. Want de Heere God die houdt ons van ons zoals we zijn. Amen? Heb je gehoord wat ik zei? Ja, heb je al even tegen je buurman of buurvrouw gezegd, God houdt van jou zoals je bent? Ja, dat is zo. Dat zegt de Bijbel. We gaan zingen samen in de naam van Jezus. Samen gaan we een loflied aanheffen voor de Heere God. Weet u, we gaan God eer geven. Als iemand iets heel goed heeft gedaan, dan zegt tegen diegene, wat heb je dat goed gedaan? Dan geef je hem eer. Nou, weet u wat God heeft gedaan voor ons? Hij heeft zijn zoon voor ons gezonden naar deze wereld. En Jezus heeft voor ons de dood ingegaan. Dus wij gaan God eren. Hem eer geven, dank zeggen voor het offer wat hij heeft gebracht. Voor u en voor mij. Amen. Dus dat doen we samen. Dit lied zegt, samen in de naam van Jezus heffen wij een loflied aan. Zullen we het staande doen als dat kan? Als het u lukt? Samen in de naam van Jezus heffen wij het loflied aan. Want de Geest spreekt alle talen en doet ons elkaar bestaan. Samen bidden, samen zoeken naar het dan van onze Heer. Samen zingen en vertuigen. Hebt u ook uw handen opgeheven toen we dit zongen? Nee, of bent u het vergeten? Ja, dat is goed hè, als je doet wat je zingt.
En het is goed als we onze handen opheffen naar God. De Heere God zelfs, zelfs in de Bijbel, als je bidt, moet je je handen opheffen. Ja? Wij hebben geleerd om onze handen te vouwen. En dat mag, maar het is ook goed om je handen op te heffen voor God. Zeker als we het zingen. Daarmee eren we God. Het volgende lied. Dat zegt, ik wil zingen van mijn heiland. Wat betekent dat? Dat betekent dat je weet dat God jouw redder is. Als je weet dat hij jouw redder is, dat hij je verlosser is, dan weet je dat hij de heiland is. Want hij brengt het heil. Heiland betekent hij degene die het heil brengt. En dat is Jezus, Yeshua. Hij is de Zoon van God. Hij kwam om het heil te brengen. En wij mogen ons hart openen voor het heil van God. Wij mogen dat beleven. En we mogen met vreugde mogen in ons hart dat ervaren. Zo, gaan we zingen. Dat is lied nummer 226. Ik wil zingen van mijn heiland, hoe hij staat en heeft gedaan.
bent u vrij. Vrijgekocht door het bloed van Jezus. Amen. Ik mag u nu aankondigen, het zangduo. Zij gaan voor ons twee liederen zingen. Wij willen voor u zingen. Dit is Margrietha, die woont hier. Ik woonde eerst hier, nou woont Margrietha hier. Daarom zingen wij een duo. Wij gebruiken Klaas en Wien. Dus wij zingen uit Johannes de Heer het lied Al de Weg Leidt Mij Mijn Heiland. De jongens spelen met ons mee. Batterijtjes in de microfoon. Een keer gebeurt. Gelegenheidsduo natuurlijk.
zingen nu, ik zing een nieuw lied. Dit is one of my favorites. Mijn lievelingslied. Mijn hart zingt een lieflijke melodie. Een lied van vreugde en kracht. Voorbij. Ik heb een nieuw lied in mij.